kunnen wel plaats nemen. Geachte aanwezigen, welkom bij deze academische zitting waarop professor Mariman zijn afscheidsrede zal houden. Mijn naam is Stef Kremers, ik ben vice-decaan van de faculteit Health, Medicine and Life Sciences en prorector bij deze academische zitting. Professor Dr. Edwin Mariman is een hoogleraar functionele genetica en als jonkie in het veld van de obesitasonderzoek begin deze eeuw kwam ik als eerste in aanraking met gestreste vetcellen. Ik deed toen onderzoek in het kader van preventie van obesitas en ik kende die term eigenlijk helemaal niet. En professor Mariman heeft mij dat geleerd. Later zag ik dat zijn werk rondom celstress als determinant van weight regain, of yo-yoen, zo u wilt, internationaal baanbrekend was. En ook heel veel aandacht heeft getrokken in nationale en internationale pers. Die stress zag ik overigens nooit bij professor Mariman zelf. Integendeel, je bent eerder rustig, gereserveerd, een man die alles wel overwogen en grondig doet. En zeker niet iemand die de wens heeft om op de voorgrond te treden. Je vertelde mij zojuist dat de sessie van vandaag ook nog best wel wat stress met zich meebrengt, omdat dit nou toch een beetje uit je comfortzone is. Maar des te mooier dat je op dit moment toch het podium pakt en ons deelgenoot wil maken van alle wijsheid die je door de jaren heen hebt opgedaan. En in de voorbereiding op deze introductie heb ik natuurlijk ook even rondgevraagd om wat interessante wetenswaardigheden over je te weten te komen en dat is gelukt. Interessant was om te leren dat je een fervent verzamelaar bent van rozenkransen. Je beheert de website rosaryhistory.com. Voor de mensen die daarin geïnteresseerd zijn, ik zal het nog een keer herhalen. rosaryhistory.com. En daar leerde ik dat je meer dan 1000 rozenkransen in je bezit hebt. Misschien dat we dadelijk in je reden daar nog wat meer over horen. Overigens is die website zeer rijk gevuld en met zeer gedetailleerde achtergrondinformatie viel mij op. Ook daar heb je de grondige kant van jezelf, denk ik, goed laten zien. Ik hoop in ieder geval dat je je rust kunt vinden in het komende uur en dat je daarin niet te stressvol blijkt. En ik geef daarom graag het woord aan professor Edwin Mariman voor zijn afscheidscollege getiteld De stressvolle strijd van overgewicht. Dames en heren. Welkom aan alle aanwezigen, medewerkers van de Universiteit Maastricht, familie en dierbaren en eigenlijk alle die hier in de zaal aanwezig zijn en ook deze lezing volgen via de online streaming. Mijn lezing is getiteld De stressvolle strijd van overgewicht, maar ik ga het niet alleen maar daarover hebben. Wat ik eigenlijk wil doen, is een overzicht geven van wat ik de afgelopen 20 jaar in Maastricht heb gedaan en wat dat heeft betekend. En ik ga een paar leads geven die voortgekomen zijn uit het wetenschappelijke onderzoek dat ik heb geleid. En ook ga ik een paar voorbeelden geven van hoe ik de Universiteit Maastricht heb vertegenwoordigd in verschillende gremia. Maar laat ik even teruggaan in de tijd. Toen ik 11 jaar oud was, kwam ik in de bibliotheek dit boek tegen, getiteld De Cel. En daarin werd in die tijd al beschreven hoe de verschillende organellen functioneerden en samenwerkten om het leven van die cel mogelijk te maken.
En dat heeft hele diepe indruk op mij gemaakt. Het heeft me behoorlijk aangegrepen. En ik denk dat dat mij gedurende de rest van de carrière wel heeft beïnvloed. En ook al heb ik een paar keer de kans gehad om over te stappen naar de industrie, toch ben ik dus het academische pad blijven volgen. En dat liep van de chemie, via de biochemie, de celbiologie, de moleculaire biologie, de moleculaire genetica naar de humane genetica. En zo kwam ik bij de Universiteit van Maastricht terecht bij de vakgroep antropogenetica. En daar heb ik ruim 10 jaar onderzoek gedaan naar de complexe genetica van neurale buisdefecten. Dat zijn aangeboren afwijkingen van het centrale zenuwstelsel, beter bekend als spina bifida en anencefalie. Maar het was ook de tijd dat eigenlijk iedereen in de humane genetica nog bezig was met het ontrafelen van de monogene erfelijke ziekten, dus ziekten die overerven in families. En ook daar heb ik toen aan bijgedragen via het uitvoeren van koppelingsonderzoek. En dat is onderzoek waarbij je op zoek gaat naar genetische merkers die in die families gebruikt kunnen worden voor de diagnostiek. En dat heb ik voor diverse erfelijke ziekten heb ik dat gedaan. Dat leidde altijd tot hoge gerankte output in Nature Genetics, PNAS, Cell enzovoort. Geen wonder ook dat ik de laatste 5 jaar in Nijmegen hoofd van de DNA-diagnostiek ben geweest, van het Klinisch Genetisch Centrum daar, waar dat soort merkers daadwerkelijk gebruikt werd in de diagnostiek van die families. Maar toch bleef het fundamentele onderzoek meer trekken dan het toepassen van resultaten in de medische wetenschap. En dus, rond de eeuwwisseling was er in Nederland een initiatief dat heette de Brede Onderzoeksstrategie. En dat stelde universiteiten in staat om wetenschapsgelden te realloceren en daar hun zwakke punten mee te versterken. En zo kwam er onder andere in Maastricht de functie hoogleraar functionele genetica beschikbaar, waar ik op aangesteld word. Ik kwam meteen ook, ik kreeg meteen te maken met een beetje toch wel complexe organisatiestructuur van die Universiteit Maastricht. Want ik kwam terecht bij een afdeling, humane biologie. Maar het onderwijsgedeelte was meer ingebed in de faculteit, gezondheidswetenschappen. En het onderzoek was weer ingebed in een onderzoeksschool, in dit geval Nutrim, voor de voeding en de toxicologie. Dus je had eigenlijk steeds drie superieuren, drie bazen of drie stromen waar je mee te maken had. Maar toch, een beetje complex, maar na een tijd wen je daar wel aan. Binnen die afdeling humane biologie, toen onder leiding van professor Klaas Westerterp, heb ik de FunGen-groep opgericht. Dat is de functionele genetica-groep. En dat heb ik samen gedaan met Freek Bouwman en Johan Renes. En later is daar Jonathan van Tilburg nog bijgekomen. Onze voornaamste aanpak voor het onderzoek werd proteomics en genetica en ook genomics. En het object voor onderzoek was humane vetcellen en humaan vetweefsel. En de onderzoeksniche werd uiteindelijk gewichtstoename na afvallen. Dat is het jojo-effect. En ik ga daar allemaal wat meer over vertellen. Als je bij een nieuwe afdeling komt, een nieuwe omgeving, dan kijk je ook, dat deed ik tenminste, even van hoe wordt het onderzoek hier gedaan? Wat voor kenmerken heeft dat onderzoek? En in die tijd, en nogmaals, dit is mijn eigen perceptie, zag ik dat het onderzoek van humane biologie altijd werd uitgevoerd samen met de industrie. En in die tijd was dat nog een kleine invloed van de industrie, maar dat werd in de loop der jaren steeds meer en met financiële bijdrage ook. Maar voor mij was dat een beetje lastig, want de industrie is vaak niet in fundamentele wetenschap geïnteresseerd. In het onderzoek werden niet vaak nieuwe ideeën gepostuleerd.
dat is inmiddels wel veranderd hoor, maar dat was toen zo. Waarmee ik bedoel, wetenschappers van de afdeling die gingen naar congressen, hoorden daar iemand spreken over een nieuw idee of wat hij gedaan had en gingen dat dan zelf ook uitvoeren, in plaats van zelf dat idee te postuleren. Onderzoek had als doel vaak een PhD te produceren, dus iemand te laten promoveren, maar niet zozeer de wetenschappelijke achtergrond uit te diepen. Nogmaals, allemaal in die tijd en eigen perceptie. Ik leerde ook nieuwe termen kennen. De gewichtstijger hoorde ik vaak. Maar ik kwam er later achter dat dat de gewichtstijger moest zijn. Dus mensen die in gewicht toenamen. En men was danig nerveus over de varaananalyse. En nou kende ik wel varanen natuurlijk uit de tropen, maar ik wist helemaal niet wat dat was. Ik kwam er later achter dat er een meneer Van Raan was, Van Raan, die een methode had opgesteld waarmee je de output van afdelingen bijvoorbeeld kon waarderen en ranken. En men was daar ten onrechte altijd heel nerveus over. Dus de Van Raan-analyse. Een afdeling met grote deskundigheid, zeker op fysiologisch gebied. En dat bleek ook onder andere uit een uitspraak die een kopstuk in de voeding bij de Wageningen Universiteit ooit heeft gedaan. En die zei, als de mensen van humane biologie in Maastricht echt met elkaar gaan samenwerken, dan zijn wij nergens meer. Nou, verder zal ik hier niet op ingaan. U kunt daar zelf wel even over nadenken. Met die samenwerking ging het de afgelopen 20 jaar wat mij betreft heel erg goed. Ik heb met de meeste PI's van de afdeling heel prettig kunnen samenwerken. En daarvoor natuurlijk ook mijn dank. Eventjes ook nog terug naar die brede onderzoeksstrategie. De Fungen-groep was eigenlijk de kleinste investering van die brede onderzoeksstrategie. En na 5 jaar werd er geëvalueerd wat dat had opgeleverd. Het bleek dat de output van die Fungen-groep vele malen groter was dan de output van dat onderdeel waar het meeste in was geïnvesteerd. Waarmee ik geen waardeoordeel wil geven over dat laatste, maar waarmee ik alleen maar wil zeggen dat we het waarschijnlijk niet slecht gedaan hebben in die eerste jaren. Ofschoon je dat nooit van je superieuren te horen krijgt. Laat ik dan nu even wat zeggen over het onderzoek. Onderzoek in 3 domeinen. We hadden als taak gesteld om een proteomicsfaciliteit op te zetten binnen de universiteit. We hebben geparticipeerd in het nutrigenomics en nutrigenetics onderzoek. En ook uiteindelijk kwam de nadruk te liggen op de vetweefselbiologie, ook wel bekend als het jojo-effect. Laat ik beginnen met die proteomics-faciliteit. Even proteomics, wat bedoel ik daarmee? In mijn visie is daarmee bedoeld de grootschalige analyse van eiwitten in cellen, weefsels, organen of organismen. En dan voer je een experiment uit of je kijkt in 2 situaties, bijvoorbeeld gezond versus ziek. En dan ga je na hoe eiwitten daar veranderen qua concentratie en opbouw. En daar trek je dan conclusies uit welke levensprocessen er bij dat experiment of dat proces van ziekte betrokken zijn. En zo verga je natuurlijk meer informatie daarover. Toen ik in Maastricht kwam, dat was net de tijd dat in Nederland het Nederlands Proteomics Centrum moest worden opgezet. En er werd een commissie ingesteld in Nederland en daar konden onderzoekers van de verschillende universiteiten naartoe om daar te vertellen wat ze deden aan proteomics en wat ze van plan waren. Dus ik trok daarheen. Samen met dokter McDuits van de chirurgie en dokter Tilman Hacking, allemaal dokter in die tijd, maar nu professor, Tilman Hacking van de biochemie, om te vertellen wat we in Maastricht deden en van plan waren.
We hadden de indruk dat dat goed gevallen was. En ook uit de rumors en zo hoorden we hele gunstige dingen. Maar toen het aankwam op het verdelen van het geld, viel Maastricht buiten de boot. Met de opmerking, onderzoek in Maastricht is klinisch georiënteerd. En misschien bedoelde men wel, maar dat stond er niet, er wordt te weinig gedaan aan technologische ontwikkeling van proteomics. En ik kom daar straks heel even op terug, want de faculteit heeft dat later proberen goed te maken. Niet getreurd, Maastricht Proteomics hebben we opgezet. En ja, dat functioneerde. Maar we proberen daar toch wat meer vaste voet voor te krijgen. Onder andere bij de Raad van Bestuur. En dat ging dan via professor Maya van Dien, toen de tijd hoofd van de klinische chemie. En op een gegeven moment leek dat te lukken. Ik kreeg een telefoontje van de secretaresse met de mededeling, de Raad van Bestuur neemt binnenkort contact met u op. Nou weet ik dat de Raad van Bestuur niet erg snel werken. Dus ik denk na 15 jaar verwacht ik toch dat ik binnenkort dat telefoontje een keer ga krijgen. Nogmaals, niet getreurd. We hebben die faciliteit opgezet en goed uitgevoerd. En hier heb ik een overzicht van de afdelingen die de afgelopen 20 jaar, waarvan dus wetenschappers de afgelopen 20 jaar met ons proteomics hebben uitgevoerd. Nou, iets over de techniek. We hadden als techniek tweedimensionale gel-electrophorese gevolgd door massaspectrometrie. Al snel bleek dat dat een beetje onvoldoende was in onze handen. We hadden daar meer geavanceerde massaspectrometrie voor nodig. En dat was toevallig weer de tijd dat in Maastricht de Transnationale Universiteit Limburg werd opgezet. Dus een conctie tussen Maastricht en Diepenbeek-Hasselt. En in Hasselt vonden wij de groep van professor Johan Robben en Jean-Paul Noben. En die hadden die techniek beschikbaar. En zo hebben we dus jarenlang met hen samengewerkt om heel wat publicaties ook te produceren. Waarvoor aan hen ook weer mijn dank natuurlijk. Hoe ging het met de output? Nou ja, dat kunt u hier zien. Vanaf het begin steeg de output omhoog, maar op een gegeven moment kwam daar de klad in. En dat kwam onder andere omdat de wetenschappelijke journals die accepteerden tweedimensionale gel-electrophorese niet meer als de aangewezen techniek voor goed proteomics. Dat moest de vloeistofchromatografie zijn, gekoppeld aan die geavanceerde massaspectrometrie. Wat betekende of een snelle dood sterven of investeren? En ook weer een gelukje, er kwam een initiatief hier in Maastricht, genaamd Enabling Technologies, waarbij je met eigen geld en met subsidies investeringen kon doen. Dat liep dan via de onderzoeksscholen. En dat hebben we gedaan. En zo hebben wij dus die apparatuur aangeschaft. En je ziet dat ook daarna gaat die output, die gaat weer terug naar het oude niveau. Helaas kwam er vele jaren later nog een lijk uit de Nutrim-kast, want er moest ook geld afgedragen worden aan de belasting. En Nutrim had dat wat verkeerd ingeschat. Dus kwam er een naheffing en ja, zoals schools soms werken, dat werd bij de onderzoekers neergelegd. En zo kreeg de Fungen-groep een schuld van enkele tonnen toegeschoven. En ja, dat was een beetje fnuikend, zeg maar, voor de onderzoeksgroep. Wat er verder was, dat is op dit gebied, dat is die investering in technologische ontwikkeling van proteomics. Dat heeft de faculteit samen met de provincie heeft daar miljoenen in geïnvesteerd door het aantrekken van professor Heeren. Maar wat ze mijns inziens een beetje vergeten zijn, dat is dat je kunt mooie onderzoeksresultaten genereren, maar die moet je ook nog interpreteren. En daar heb je niet alleen maar bioinformatica voor nodig, maar je hebt daar gedegen biologische en fysiologische kennis voor nodig. En daar had mijns inziens ook wat in geïnvesteerd kunnen worden. Nou, even over de output.
We hebben natuurlijk ontzettend veel experimenten gedaan, ook samen met anderen. Dit laat zien dat we allerlei organismen hebben bestudeerd, van bacteriën via muis en rat, het paard tot aan de mens. En ook allerlei lichaamssamples, lichaamsvloeistoffen, maar ook biopten van verschillende weefsels en organen, zelfs van menselijke hersenen, samen met de groep van professor Luc van Loon. Nou, als je die experimenten doet, over veel experimenten, en je bekijkt al die resultaten, toen is ons iets opgevallen. Toen zagen we dat er eiwitten zijn die welk organisme of weefsel of experiment je ook aanpakt of doet, er zijn eiwitten die altijd naar voren komen in de resultaten. En in de literatuur zag je die eiwitten beschreven worden als markers voor deze ziekte en voor die ziekte en voor die ziekte, want die mensen deden waarschijnlijk maar 1 of 2 experimenten. En nu bleek dat die eiwitten eigenlijk reageerden op misschien wel stress van het experiment of van de condities. Dus als je de echte markers voor je experiment wilt vinden, dan moet je over deze eiwitten heen kijken. Dan moet je die eventjes negeren. En dat hebben we toen gepubliceerd, zo'n lijst van 44 eiwitten. En ik denk dat we daardoor heel erg hebben bijgedragen wereldwijd aan de interpretatie van de resultaten van proteomics-experimenten. Oké, nou, genoeg over proteomics, nutrigenomics. De Fungen-groep heeft deelgenomen aan diverse nationale en internationale onderzoeksprogramma's. Vaak geleid, getrokken of begeleid door professor Wim Saris. En het stelde ons in ieder geval in staat om met een heleboel mensen in het land en ook wereldwijd samen te werken. En een beetje onderzoek hebben we ook nog gedaan binnen het Toxicogenomics Consortium, geleid door professor Kleinjans. Nou, ik kan legio resultaten laten zien en leads, maar ik wil eigenlijk maar een enkele zo laten zien. En dat is bijvoorbeeld deze. Dit was een analyse van het proteoom van het darmepithel van gevaste muizen. Die muizen werden 72 uur gevast, dat is heel erg lang. En waarom deden we dat? Nou ja, het is eigenlijk een model voor mensen die langdurig bedlegerig zijn of parenterale voeding moeten gebruiken. Want daarbij gaat de darmfunctie achteruit en dreigt misschien wel af te breken. En dat konden we hier bestuderen. We waren nieuwsgierig naar welke processen kunnen we daar nou zien en welke eiwitten zijn daarbij betrokken. En na 12 uur zie je dat de processen die te maken hebben met de energievoorziening, dat die teruggeschakeld worden. Die worden lager geschakeld. Wat logisch is natuurlijk, want er komt ook geen energie meer binnen als je aan het vasten bent. Maar na 24 uur en zelfs 72 uur zagen we dat er verschijnselen waren die te maken hadden met die degeneratie, met die afbraak van die darm, en dat het lichaam daarop reageerde met de aanmaak van eiwitten die dat tegengaan. Ik heb hier een paar van die namen van die eiwitten genoemd. En dat is een lead, maar dat is natuurlijk hartstikke belangrijk. Als je die eiwitten zou kunnen stimuleren, dan kan je daarmee mogelijk de afname van de functie van de darm bij die patiënten ook tegengaan. Dat alleen maar als een van de vele voorbeelden van de leads die we hebben gegenereerd. En dat moet natuurlijk allemaal nog verder worden uitgezocht. Nog een aardig onderzoek, wat ik zelf erg aardig vond. Dat is binnen het Network of Excellence Nutrigenomics, een Europees netwerk. Daar hebben we met onderzoekers uit verschillende landen gezocht naar de meest geschikte methoden om nutrigenomics uit te voeren. En toen werden er 10 vrijwilligers in Engeland, werden verschillende samples afgenomen. Nou, die samples werden dan onderzocht met verschillende methoden en dan kon je concluderen welke de beste methoden waren. Dat hebben we ook gedaan. Maar wat we ook vonden, was dat
een van die personen die had hele hoge IgM-concentraties in het bloed. En dat betekent dat die persoon wellicht een infectie aan het doormaken was of doorgemaakt had. En dat is dus een onverwachte bevinding. En de vraag is, wat moet ik daarmee? Moet ik dat aan die persoon dan gaan meedelen dat hij zoiets in zijn bloed heeft of niet? Nou, bij de humane genetica is daar een protocol voor, maar in de genomics heb ik dat eigenlijk nooit gezien. En de kans dat je iets aantreft als je 20.000 genen en 5.000 eiwitten per persoon gaat analyseren, de kans dat je iets aantreft wat niet past bij een goede gezondheid, is natuurlijk toch redelijk aanwezig. Nou, mijn advies zou daarom zijn, vraag deelnemers tevoren, voordat je het experiment doet, wat er in het geval van zulke onverwachte bevindingen moet gebeuren. Dus of die persoon dat dan te horen wil krijgen of niet. Nou, daar hadden we ook nog een artikel over willen publiceren, maar vanwege de strenge ethische regels in Engeland is dat er toen niet van gekomen, maar wel interessant natuurlijk. Het was niet alleen onderzoek doen, het was ook vertegenwoordiging in verschillende organisaties binnen Nutrigenomics. En zo was ik in 2007 aanwezig bij een oprichtingsbijeenkomst van een Centrum voor Nutrigenomics in Varna in Bulgarije. Daar waren mensen uit de wereld, wetenschappers, die net als ik daar een voordracht hielden. Maar uiteindelijk is dat met het centrum niets geworden. Maar de meeste, of laat ik zeggen, een aantal van die wetenschappers die daar toen waren, die zijn wel opgegaan in een andere organisatie. Dat heet Adipo Biology, getrokken door professor George Galdekov. En zo zijn Johan Renners en ik, we zijn verscheidene malen bij de tweejaarse bijeenkomst van Adipo Biology geweest, hebben daar voordrachten gehouden en er werd ook elke keer een journal uitgegeven. En op twee van die journals is een figuur van mij op de kaft terechtgekomen, wat toch aangeeft dat er een beetje waardering voor was, kennelijk. Uiteindelijk zijn Johan en ik erelid geworden van de Bulgarian Biochemical Society. Met die glazen die daarnaast staan, die staan daar ook niet voor niks. Ik wil toch even teruggaan, want vaak als je werkt in het veld, dan komt van het een het ander. En dat wil ik eventjes laten zien, want bij die oprichtingsbijeenkomst in 2007, daar was 's avonds een diner. Nou, dat is gebruikelijk, een diner, maar er was ook op weg daarnaartoe, werd ik benaderd door een oudere dame. En die zei, kun je mij een arm geven, want ik ben bang te vallen als ik de straat oversteek. Dus ik heb haar een arm gegeven, ik heb haar meegenomen en zo kwamen we naast elkaar te zitten bij het diner. En toen zei ze op een gegeven moment tegen mij, weet je wie ik ben? En heb je mijn boeken gelezen? En ik heb daar eerlijk op geantwoord. Ik heb gezegd, ik weet niet wie u bent en ik heb uw boeken niet gelezen. En het bleek te gaan om mevrouw Artemis Simopoulos. En zij is de founder en president of the Center for Genetics, Nutrition and Health in Washington, D.C. En Artemis die schreef elk jaar een boek over een bepaalde aspect van de voeding. En zij heeft mij toen meteen gevraagd, wil je lid worden van de advisory board van mijn boeken? En dat heb ik voor drie van haar boeken heb ik dat gedaan. Ook weer als vertegenwoordiging van Universiteit Maastricht. Dat was nog niet het enige. Zij is ook de founder of the International Society of Nutrigenetics and Nutrigenomics. En dat is naast het Europese NUGO-netwerk een wereldwijd netwerk voor Nutrigenomics. En ja, zo ben ik daar dan lid van geworden. En ik ben een aantal jaren bij de bestuursvergadering van die society ook geweest. Alleen maar om te laten zien dat het is niet alleen maar onderzoek, maar het is ook allerlei andere dingen waar je terecht kunt komen en waar je de universiteit in kunt vertegenwoordigen. Ik wil nu even een overstapje maken naar de genetica. Er kwam een tijd, dat weten we allemaal, dat je van één persoon het hele erfelijke materiaal in kaart kon brengen.
En dat wil zeggen, het hele DNA, daar kon je de basisvolgorde van bepalen binnen afzienbare tijd. En dat heet dan de whole genome sequencing. Nou, er kwam daar natuurlijk ook een hoop data-analyse bij te pas. En ik moest dat aan de studenten uitleggen hoe dat werkte, dat whole genome sequencing en die data-analyse. En ik voelde ook wel dat ik niet goed wist hoe dat precies werkte. Dus dat Nutrim-lijk was nog niet uit de kast, dus ik had nog een beetje geld. En toen heb ik van 30 personen genome sequencing laten doen. En die personen die kwamen uit het cohort van dokter Erik Aller en professor Marleen van Baak. Die waren extreem obese. Die hadden een BMI van 51, terwijl een normaal gewicht is een BMI tussen 20 en 25. En die hadden dat al op zeer jonge leeftijd, gemiddeld onder de 30 jaar. En dat betekent ook voor de geneticus dat dat een aanwijzing is dat je kans hebt dat daar een genetische factor onder ligt. Dus vandaar dat die personen waren uitgekozen. Ik heb niet het hele genoom laten sequencen. Ik heb exome sequencing gedaan, zoals dat hier staat. Dat wil zeggen dat je de exonen laat sequencen. Dat zijn de delen van het erfelijke materiaal die coderen voor het eiwit. Data-analyse heb ik ook zelf gedaan. Daar kwamen, tot nu toe zijn daar 4 artikelen uitgekomen. En toen greep mij ook even de gedachte van misschien moet ik wel weer eens een keer opnieuw gaan promoveren. Maar het is er tot nu toe niet van gekomen. Ik wil wel een van die artikelen iets nader toelichten om weer een voorbeeld te geven van hoe kom je tot leads en theorieën in de wetenschap. Wat weer vervolg kan zijn voor nieuw onderzoek. En dat is het eerste artikel. Dat gaat over de protocatharine-genen. En we vonden dat bij die personen met die extreme obesitas, die hadden, laat ik zeggen, gemiddeld iets minder goed functionerende protocatharine-genen vanwege genetische varianten dan de gemiddelde persoon uit de bevolking. Nou, die protocatharine-genen, hier staat nog zo'n figuur, dat ga ik niet uitleggen, die vormen onder andere een heel ingewikkeld gencluster op chromosoom 5. Maar een van de functies is dat ze betrokken zijn bij het maken van de neuronale verbindingen in het centrale zenuwstelsel, de hersenen. En nou is er een theorie en die zegt, er bestaat zoiets als childhood tracking of obesity into the adulthood. En dat wil zeggen dat als je als kind al overgewicht hebt, dan heb je later als volwassene ook een hogere kans om weer overgewicht of obesitas te hebben. Nou, hoe zou ik dat dan willen verklaren met deze gegevens? Nou, als je als kind leert dat je veel moet eten, dat dat goed is en vet eten goed is, dan leg je dat vast in neuronale verbindingen in je hersenen. Dan leg je dat gedrag vast. En als je dan als volwassene daar los van wil komen en dat gedrag wil veranderen, dan moet je die neuronale verbindingen die moet je losmaken en omleggen in andere verbindingen. En als je nou wat minder goed functionerende protocatharine-genen hebt, toevallig, dan gaat dat waarschijnlijk wat minder goed en heb je meer risico om toch dat gedrag vast te houden en over te gaan naar misschien wel extreme obesitas. Dat weer als voorbeeld van een theorie die voortkomt uit zo'n resultaat, wat natuurlijk allemaal verder onderzocht moet worden. Maar alleen maar als voorbeeld. Nou, nu we toch bij die obesitas zijn aangekomen, iets meer over die vetweefselbiologie, het jojo-effect. Samen uitgevoerd met professor Marleen van Baak. Het jojo-effect. Mensen komen op een gegeven moment op overgewicht, willen afvallen. Misschien heeft de huisarts advies gegeven, je moet gaan afvallen. En gaan op een laagcalorisch dieet, vallen af. Dat lukt allemaal. Maar daarna komt de moeilijkheid. Daarna moet dat lage gewicht gehandhaafd worden. En uit diverse studies blijkt dat gemiddeld 50%, maar tot wel 80%
van de mensen die afgevallen zijn weer teruggaat in 1 à 2 jaar naar het oude gewicht of zelfs daaroverheen. En waarom is het dus zo moeilijk om dat lage gewicht te handhaven? Nou, daar zijn verklaringen voor. Psychosociale factoren, mentale stress, motivatie, lifestyle, eetpatroon en gebrek aan fysieke activiteit en erfelijke aanleg. Maar ja, toen ik hier in Maastricht bezig was, dacht ik, misschien is er nog wel iets anders. Misschien is er iets wat uit het lichaam zelf van de personen voortkomt en misschien wel uit het vetweefsel wat wij aan het bestuderen zijn, wat ertoe leidt dat die mensen weer in gewicht aankomen. En dat idee werd ook onderbouwd, min of meer onderbouwd, door wat ik waarnam bij de diverse afvalstudies van de afdeling. En hier is daar een voorbeeld van. Dit is een studie uit de groep van professor Margriet Westerterp. En daarin zijn mensen met overgewicht 8 weken op een laagcalorisch dieet gezet. En je ziet dat ze in de eerste 4 weken ongeveer 1/10 kilo afvallen. Maar in de laatste 4 weken is dat maar 1/3 meer. En dat geldt ook voor het vet, voor de vetmassa. En dat wordt door de onderzoekers vaak toegeschreven aan non-compliance. Dat betekent dat mensen in de loop van de tijd die op zo'n dieet zitten zich niet meer aan het dieet houden en toch stiekem een beetje gaan eten. Maar ik dacht, misschien is er wel iets in het lichaam, in de vetcellen, wat weerstand opbouwt om steeds meer gewicht, meer vet af te staan. En misschien leidt dat ook wel tot het risico om weer in gewicht aan te komen. Nou, om dat wat beter te begrijpen, eventjes iets over de vetcel zelf. U ziet hier links een kleine babyvetcel en rechts is een volwassen vetcel. En ja, je ziet dan meteen hè, dat er wordt een enorme hoeveelheid vet wordt in die cel gestopt. En dat betekent dat die cel die wordt gevoelig voor breuk. Nou, om dat tegen te gaan, dat breken, synthetiseert die cel tijdens de stapeling van dat vet een stevige laag om de cel heen. We noemen dat de extracellulaire matrix. Ook wel het uitwendige skelet. En dat zorgt ervoor dat die grote vetcellen niet zo gemakkelijk kunnen breken. Maar wat is nou het gevolg als je gaat afvallen? En in dit geval zijn die witte eieren, dat zijn de vetcellen in het vetweefsel. Dan zie je dat die cellen die staan vet af, die gaan krimpen. Die krimpen echt, dat zie je onder een microscoop. Maar dat rigide skelet, dat krimpt niet zo makkelijk mee. Daar is ook veel energie voor nodig en dat is er niet als je aan het afvallen bent. Dus wat gebeurt er dan? Er ontstaat een mechanische spanning tussen die cel en dat omgevende skelet. En hoe kan die cel die spanning, die stress, weer kwijtraken? Nou, dat is dat als de persoon stopt met het dieet, zo snel mogelijk weer energie en vetten te gaan stapelen en teruggaan naar het oude volume. Maar dat betekent voor de gastheer dat hij dus weer in gewicht gaat stijgen. En dat is in een nutshell zeg maar de theorie van die gestreste vetcellen die ervoor zorgen dat je weer in gewicht gaat toenemen. We hebben daar geprobeerd bewijs voor te vinden, want het was een theorie natuurlijk. En dat heb ik samen gedaan met professor Marleen van Baak. En we waren in de gelukkige omstandigheid dat we op een gegeven moment daar een topgrant voor gekregen hebben bij NWO. En toen zijn 60 personen met overgewicht of obesitas geselecteerd en die hebben we laten afvallen. En die studie die is nu wereldwijd bekend als de Yo-Yo-study. En wat was de bedoeling hiervan? Nou ja, je ziet in het begin, mensen vallen af, daarna worden ze een periode op stabiel gewicht gehouden en dan worden ze weer losgelaten en zeg maar kunnen ze eten wat ze willen. En dan zie je na 9 maanden dat de meesten wel weer in gewicht zijn toegenomen.
Wat we geprobeerd te doen hebben om bewijs voor die theorie te vinden, is dat we tijdens het gedrag van genen in de vetcellen hebben bestudeerd tijdens die afvalfase. En we waren benieuwd om te zien of dat gedrag van die genen kon gelinkt worden aan het risico, aan de kans om weer in gewicht te gaan stijgen. Dus we hebben 20.000 genen bij alle personen onderzocht op hun activiteit, maar we hebben die niet allemaal in de analyse betrokken. We hebben speciaal gekeken naar stresseiwitten en naar eiwitten die in die extracellulaire matrix, in dat skelet zitten. En kijken of de verandering van hun activiteit, of dat gekoppeld is aan het risico om weer in gewicht te stijgen. En dat hebben we inderdaad gevonden. Hier zijn twee genclusters weergegeven die geassocieerd zijn met het risico om weer in gewicht aan te komen na afvallen. En dit is een van de ondersteunende bewijzen. We hebben meer experimenten gedaan natuurlijk om te laten zien dat er echt wel iets aan de hand is met die vetcelstress richting het jojo-effect. Dus ik heb in deze lijst dan vetcelstress daar onderaan toegevoegd. Het was nog niet alles. Daar is nog zo'n cluster daar. En dat cluster van genen, dat is ook gekoppeld aan het risico om weer in gewicht te gaan toenemen na afvallen. En dat zijn genen die coderen voor eiwitten uit afweercellen. Dus niet vetcellen, maar afweercellen. Nou, dus even in het kort, wat hebben afweercellen nou te maken met het vetweefsel? Nou, in ons lichaam zitten verschillende weefsels en in alle weefsels zitten cellen van de afweer. Die houden dat weefsel ook gezond. Maar wat gebeurt er nou als mensen overgaan van een laag gewicht of een normaal gewicht naar overgewicht? Dan zie je dat er infiltratie plaats heeft van steeds meer van die afweercellen en die worden ook actiever. Die gaan hormonen uitscheiden die het lichaamsbrede afweersysteem activeren. En sommige mensen met obesitas hebben dan ook een laag niveau chronische ontsteking in hun lichaam. Nou, dat zou je dan kunnen, zeg maar, als je afvalt, dan heb je in ieder geval de hoop dat dat weer teruggaat naar een normaal niveau. Maar het is niet zo. Voor sommige mensen is dat wel zo, maar voor sommigen niet. Er zijn mensen die netjes die activiteit van die inflammatie verlagen in het vetweefsel. Maar er zijn ook een hoop mensen die dat niet doen. Daar blijft die activiteit van die afweercellen bestaan. En het zijn juist die mensen die weer in gewicht gemakkelijk gaan stijgen na het afvallen. En dat geeft een soort beeld van, er is iets in die afweercellen gebeurd, een soort obese gedrag, wat blijft bestaan, zelfs na afvallen, en wat ervoor zorgt dat na afvallen het vetweefsel weer, dat die vetcellen ook weer meer vet gaan stapelen. En dat is bij dieren, is dat fenomeen beschreven als het immuungebaseerde obesogene geheugen. En wij hebben eigenlijk voor het eerst laten zien dat dat ook bij de mens bestaat. Je kunt hier meteen ook een soort van therapie aankoppelen, hè? Want je zou kunnen zeggen, die mensen die hun inflammatie niet kunnen verlagen, geeft die dan inflammatieremmers. En dan komen ze waarschijnlijk, of misschien wel op een lagere kans om in gewicht weer aan te komen. Dat zou eigenlijk onderzocht moeten worden. Dus ja, ik raad iedereen toch aan om dat nu niet zelf te gaan uitproberen, als dat al nodig zou zijn. Maar het is een mogelijke therapie. Ik heb dus hier als vijfde het obesogene geheugen aan de lijst toegevoegd. Inmiddels hebben we ook, Marleen en ik, een eerste stap in het mogelijke mechanisme van hoe dat zou werken met die afweercellen, hebben we gepubliceerd. Dit jaar in een overzichtsartikel in Nature Reviews Endocrinology. So, als u dat een keer interesseert, dan kunt u dat daar vinden.
Goed, nou, genoeg over... Dat was eigenlijk wat ik wilde zeggen over het onderzoek. Toch iets over onderwijs. Ik heb veel onderwijs gedaan. Nooit precies voldoende volgens de vereiste normen, laat ik het zo maar zeggen. Maar er was altijd een mooie solidariteit van de afdeling om dat op te vangen. Ik heb zelf ook twee cursussen volledig opgezet. Dat waren keuzecursussen voor studenten. Dat was binnen Biomedical Sciences Molecular Nutrition. En binnen Maastricht Science Program Genomics en Proteomics. En ik heb dat jarenlang met plezier uitgevoerd, die blokken samen met dokter Johan Renes. Helaas, dat ene blok, ook al was het erg succesvol en kwamen er elk jaar meer en meer studenten, dat ene blok is afgekukeld omdat in Maastricht in ieder geval het curriculum regelmatig moet hervormd worden. En ook al is een blok succesvol, dan wordt het toch gewoon afgeschakeld. Gelukkig is genomics en proteomics, dat bestaat nog wel en professor Maarten Honing heeft dat van mij overgenomen. Nou, waarbij een paar boodschappen van mijn kant voor het onderwijs. Onderwijs is erg dynamisch, vond ik. Het curriculum wordt vaak helemaal omgegooid, dus ik zou zeggen laat het eens een keer wat langer bestaan en haal er zwakke punten uit en bewaar die dingen die het erg goed doen en die populair zijn bij de studenten. Het is ook erg productiegericht en dat zal niet alleen gelden voor Maastricht. Maar het is steeds meer dat elke student, er mogen geen studenten meer afvallen, elke student moet gelijk zijn en moet door die pipeline naar het diploma heen. En men noemt dat soms wel eens de vermcdonaldisering van het onderwijs. En ik schrok een beetje toen in augustus, toen ik zag dat de geneeskunde in Maastricht de cum laude voor studenten afschaft. Want ja, ik had het in ieder geval de indruk, ik weet niet meer of dat ook zo gezegd is, dat het frustrerend werkte voor de mensen die geen cum laude konden halen. En iedereen moet gelijk zijn. Ik zou dat niet voorstaan. Ik zou zeggen, maak een goed onderscheid. En studenten die het niet aankunnen, ja, die horen er verder niet te zijn, denk ik. Waarbij een advies aan docenten. Lees eens het boekje Genadezesjes van Eelco Runia. Daar is mooi beschreven van waar het onderwijs op afgestevend is en nog steeds afstevend. En daarbij de waarschuwing aan degenen die pas docent zijn, lees het niet, want het kan heel erg frustrerend werken. In het onderwijs kan je ook je nieuwe bevindingen kwijt. Dat kan je meteen in je onderwijs, zeg maar, je resultaten van je onderzoek kan je in je onderwijs stoppen en aan de studenten de meest recente bevindingen meedelen. Maar je moet dat ook aan de media doen. En dat zat mij, mag ik wel zeggen, ook wel een beetje in de genen. Want in de jaren 80 was ik in de vrije tijd al externe redactiemedewerker van de Volkskrant voor de katern Wetenschap en Samenleving. En daar heb ik bijvoorbeeld paginabrede artikelen geschreven over aids en gentherapie. Maar ook in Maastricht hebben we altijd toch zoveel mogelijk de relevante resultaten proberen door te schuiven naar de media. En dat zullen we natuurlijk de komende tijd ook nog steeds doen. En u ziet daar linksonder dat daar zelfs die immuuncellen ook al bij zitten. En ja, ik moet zeggen, het is niet altijd even prettig als je om 7 uur 's morgens uit je bed wordt gebeld door Edwin Evers met een mededeling of met het verzoek of dat je binnen 5 minuten live in de uitzending aanwezig kunt zijn. Maar het hoort er allemaal bij. Ja. Tot slot. Maastricht ook vertegenwoordigd in verschillende commissies. En dat zijn lokale, nationale en internationale commissies. Ik heb hier een stel opgeschreven. En ik wil daarvan noemen, die omlijnde, dat is dat ik 10 jaar ben ik lid van de topcommissie geweest van NWO. Later heette dat de Open Competitie, zo heet dat tegenwoordig. Dat was voor de beoordeling en de ranking van de toponderzoeksprojecten in Nederland.
Ik ben een tijdje geleden ook lid geweest van de EU-expertcommissie Sex and Gender Innovations. Misschien weer zo'n verrassend aspect van professor Mariman. Maar daarin maakten we adviezen voor aanvragers binnen het nieuwe Horizon Europe-programma hoe om te gaan in hun aanvraag met aspecten van seks en gender. En ik heb daar heel prettig samengewerkt onder leiding van professor Londa Schiebinger en samen met dokter Ineke Klinge uit Maastricht ook. Hè, in de voorbereiding van Horizon Europe. En wat ik zelf onder andere gedaan heb, is een casus geschreven hoe om te gaan met seks en gender binnen aanvragen richting systems biology. En mocht u geïnteresseerd zijn, daar staat de link, dan kunt u dat nog eens daarop naslaan. Overigens ben ik in Maastricht wel voor de bioinformatica, lang geleden, maar voor het opzetten van de systems biology nooit eens een keer om een beetje advies gevraagd. Nog één commissie zal ik noemen, dat is de EU Expertcommissie Life Sciences. Dat is voor de beoordeling en ranking van consolidator grants. Dat zijn de grants voor de gevorderde wetenschappers binnen Europa. Nou, als je zo'n lijstje ziet, dan zou je toch, denk ik, moeten concluderen dat ik de afgelopen 10 jaar goed op de hoogte ben geweest over hoe toponderzoek eruit moest zien. In ieder geval hoe je een aanvraag voor toponderzoek zou moeten schrijven. Maar ik moet daar helaas bij zeggen dat ik nauwelijks, eigenlijk nooit, serieus ben gevraagd om advies door enig wetenschapper uit Maastricht. En dus geef ik de boodschap mee aan de faculteit. Wij moeten allemaal onze nevenactiviteiten netjes in een lijst laten zetten. Maar ga eens door die lijst heen en kijk eens wat voor nuttigs daartussen zit om je medewerkers verder te helpen. Nou, dat gezegd hebbende, dank Universiteit Maastricht, afdeling Humane Biologie, Fungenleden, familie en dierbaren. En ja, ik ben ook blij dat ik nooit eigenlijk gevraagd ben, maar misschien past het wel met wat de prorector zei, van ja, dat ik wat op de achtergrond functioneerde, ook nooit gevraagd ben voor een verdere managementfunctie binnen Maastricht, maar dat liet mij wel tijd over om andere dingen te doen. En dat is ook al door de prorector gezegd. Daar heb ik dus mee een wereldwijd, de meest uitgebreide, best gedocumenteerde verzameling katholieke gebedskransen opgezet. Maar dat niet alleen, er zijn nog allerlei andere dingetjes en een van heb ik hier nog genoemd. Dat is een verzameling van originele eugenetica documenten. En ik denk dat dat een goed beeld schetst van wat er de afgelopen 20 jaar, wat mij betreft, is gebeurd. Waarvoor dank. Het was een hele prettige tijd en ik heb er ook zelf natuurlijk veel van geleerd. En daarmee wil ik besluiten, ik heb gezegd. Hij heeft gezegd. En soms ook niet gezegd, maar non-verbaal wel een hele duidelijke boodschap daarbij aangegeven. Dus als je de tekst uitschrijft, valt het misschien niet op dat er best wel vinnige opmerkingen tussen zaten. Maar die zaten ook vaak in het non-verbale deel. Ik heb ze opgevangen. En dat is toch wel heel fijn om te merken dat ook deze feedback op deze plekken gegeven wordt. Eén ding misschien om even op terug te komen, ik ben het helemaal met je eens, dat er veel te weinig gebruik wordt gemaakt van de kennis en expertise die we in huis hebben. Bijvoorbeeld als het gaat over die ERC Consolidator groep waar je over sprak. En daar gaan we verandering in brengen. Dus mag ik dan bij deze je uitnodigen om die lijst die we aan het opstellen zijn, om je naam eraan toe te voegen. Om ons op gepaste tijden nog van advies te voorzien.
Want daar kunnen wij heel goed gebruik van maken. En ik denk dat wij allemaal hebben genoten van de veelheid en de breedheid van de informatie die we zojuist tot ons hebben gekregen. Erg interessant, moet ik zeggen. En we zijn daarom natuurlijk ook heel blij als Universiteit Maastricht dat we zo lang onder ons hebben mogen zien, horen en vooral zien presteren. Dat gezegd hebbende wil ik nu graag het woord geven aan professor Marleen van Baak. Ze zat al een aantal keren met naam en toenaam en foto in de presentatie. Marleen wil je heel graag ook vanaf deze plek toespreken. Marleen van Baak. Dank u wel, meneer de prorector, voor de introductie. Geachte professor Mariman, beste Edwin. Ik mag je bij, in het kader van deze bijzondere gelegenheid toespreken als vervanger van ons beider vakgroepvoorzitter, professor Ellen Blaak, die helaas vandaag niet bij je afscheidscollege kon zijn. En waarom mag ik dan de honneurs waarnemen? Je hebt in de periode bij de vakgroep Humane Biologie met heel veel mensen samengewerkt. Daar hebben ze allemaal langs zien komen. Klaas en Margriet Westerterp, Ellen Blaak, Wim Sares, Gijs Goossens, Luc van Loon. Eigenlijk de hele vakgroep. Maar ik denk dat, hoewel ik al een poos met emeritaat ben, dat ik van alle hoogleraren van de vakgroep eigenlijk degene ben die de afgelopen jaren het meest intensief met jou hebt samengewerkt. En ik vind het dan ook heel leuk dat mij gevraagd is om jou bij jouw emeritaat toe te spreken. Nou, hoe kwam onze samenwerking tot stand? Je liet al zien, je hebt met heel veel mensen samengewerkt. Toen je naar Maastricht kwam als, in 2001 als hoogleraar functionele genetica, ben je gaan bezighouden met proteomics. En binnen onze vakgroep ging het vaak over proteomics van vetcellen. De analyse van eiwitten in vetcellen die uitgescheiden worden en de invloed van voeding daarop. Ik herinner me nog dat in de beginperiode, toen jullie nog bezig waren de methodiek op te zetten, dat je ook een stukje van mijn vetweefsel hebt gebruikt om de methode uit te testen. En ik heb heel lang op mijn deur, op de Universiteit Singel, een foto gehangen met het proteoom van mijn eigen vetweefsel. Ik vond dat altijd wel heel leuk om dat dichtbij te hebben. We hebben over het onderzoek wat je hebt gedaan zojuist in je afscheidsrede het nodige gehoord. En vooral je bevindingen over die gestreste vetcellen als determinant voor gewichtstoename na afvallen heeft veel aandacht gekregen. Je noemde dat ook al in de nationale en internationale pers. En voor dat onderzoek gebruikt u vaak naast gekweekte vetcellen vetbiopten uit studies van anderen. En op die manier zijn eigenlijk de meeste samenwerkingen binnen de vakgroep en ook die met mij tot stand gekomen. Gewoon omdat je materiaal wilde gebruiken wat wij beschikbaar hadden uit onderzoek. Dus ja, er was samenwerking, maar nog niet zo heel intensief. Jij deed je ding en wij deden ons ding. We zijn pas echt intensief gaan samenwerken toen jij het idee had om jouw hypothese over die vetcellen die gestrest waren en die zich graag weer willen vullen na afvallen, om die verder te toetsen. En met name daarin ook de rol van de extracellulaire matrix te onderzoeken. Misschien is het iemand opgevallen, maar extracellulaire matrix, de afkorting daarvan is ECM. En dat zijn toevallig de voorletters van Edwin. Ik weet niet hoe ver toeval gaat. Maar voor mij was het in ieder geval altijd een heel handig ezelbruggetje om, als ik voor een publicatie voorletters moest opschrijven, om dat snel te weten. Nou, ook mijn onderzoek in die tijd dat jij met die celstress aan de gang was, richtte zich op biologische factoren die zouden kunnen verklaren waarom mensen na afvallen toch zo snel vaak weer aankomen. En met mijn ervaring met interventiestudies met mensen, met de obesitas en jouw ervaring op het gebied van de moleculaire processen in het vetweefsel,
hebben we toen samen op jouw initiatief, dat wil ik er wel duidelijk bij zeggen, een onderzoeksvoorstel voor NWO-topprogramma geschreven. En dat werd gehonoreerd. Het heeft geresulteerd in een hele mooie studie, de JoJo-studie, je hebt hem genoemd. Twee promoties direct gekoppeld aan die studie, een hele hoop data en een heel groot aantal publicaties. En eigenlijk zijn we nog steeds bezig om gegevens uit die studie, die in die studie verzameld zijn, te analyseren en op te schrijven. Het werk is ook niet onopgemerkt gebleven en het heeft ook geresulteerd in twee hele mooie reviews, vind ik zelf, ik denk dat jij dat ook wel vindt, over de mechanismen van gewichtstoename na afvallen. En één is heel recent, vorige maand nog, gepubliceerd. Ik heb het voor deze gelegenheid nog even nagezocht, maar we hebben tussen 2009 en 2023 bijna 40 artikelen samen gepubliceerd, waar wij beide auteurs op zijn. En dat is bijna 3 per jaar. Dat is echt heel veel. Had ik me ook niet zo gerealiseerd, maar het is goed als je dat weer eens eventjes op een rijtje zet. Ik denk dat het zeker heel veel is, omdat ik het grootste deel van die tijd al met emeritaat was. Dus dat initiatief is vooral van jou gekomen. Ik heb je tijdens onze samenwerking leren kennen als iemand die heel precies en grondig te werk gaat. Dat is erg prettig, moet ik zeggen. Maar die ook soms met hele verrassende ideeën komt over wat we gevonden hebben, hoe je dat zou kunnen verklaren. Of om gewoon eens op een andere manier daarna te kijken. Dat leidt vaak tot hele leuke discussies en die heb ik altijd heel erg gewaardeerd. Ik denk dat het inhoudelijke werk jou het meest interesseert. Dat blijkt ook al uit het beoordelen van al die subsidievragen. Ik heb wel eens bedacht van jemine, moet je al die stapels formulieren doorlezen en in een korte tijd. Maar jij bleek dat altijd met veel interesse te doen. En ook in het onderwijs heb je je vooral met de inhoudelijke kant bezig gehouden. Want je hebt je over het algemeen verre gehouden. Ik weet niet of dat expres was of gewoon omdat het zo liep. Maar van meer coördinerende bestuurlijke, organisatorische rollen. Het zal ook iets met je persoonlijkheid te maken hebben. Want je hoeft niet zo nodig op de voorgrond te treden. En je in lastige discussies mengen en een stelling nemen en dat soort dingen. Ik heb de afgelopen jaren, jij hebt er zelf ook al iets over gezegd en professor Kremers heeft het ook al genoemd. Tijdens de vele Zoom-vergaderingen die we hebben ook wel wat meer over je dingen die je in je vrije tijd doet meegekregen. Het verzamelen en beschrijven van die rozenkransen is daar een duidelijk voorbeeld van. Vorig jaar had je een tentoonstelling in de Sint-Servaas-basiliek van een deel van je verzameling. En ik heb toen ook een rondleiding van je gekregen. En ik moet zeggen, ik was zeer onder de indruk van de hoeveelheid parate kennis die je ook hebt. En de verhalen die je kan vertellen, die voor iedereen interessant zijn. Zelfs al heb je niks met rozenkransen. Je schrijft ook nog steeds stukken daarover en je hebt die website en ik begreep nu net dat je ook nog weer wel dat in een boek zou willen vormgeven. Dus ik denk dat je met dat onderwerp nog wel even bezig zult blijven. Ook verder denk ik dat je je tijd goed zal kunnen vullen nu je niet meer met de dagelijkse beslommeringen van de universiteit bezig bent. Met de wetenschap uiteraard. Je dropt nog regelmatig nieuwe ideeën van, dat moeten we ook nog eens uitzoeken. Terwijl we nog bergen hebben liggen die nog weggewerkt moeten worden. Je hebt ook de laatste tijd wat reizen gemaakt naar Spanje. Recent nog naar Israël. Ik denk dat je blij bent dat je op tijd weer terug bent. Met klussen in huis. Ik heb soms met heel veel verbazing geluisterd naar je verhalen over de ingewikkelde reparaties die je aan het uitvoeren was. Dat is een kant, die had ik nooit van je verwacht.
En het oppassen op de kleinkinderen is ook iets waar je veel doet. Nou, een aantal zijn er hier en ik begrijp dat de kleintjes er niet zijn. Maar dat is ook iets wat veel van je tijd in beslag zal nemen, maar ook heel leuk is om te doen. Edwin, in het middelpunt van de belangstelling staan is volgens mij niet jouw ding. Maar ik hoop toch dat je met heel veel plezier zult terugkijken op dit afscheid vandaag. En ik hoop dat we de komende tijd nog een paar mooie dingen samen kunnen doen. Ik heb gezegd. Nou, dan komen we op het punt dat we de academische zitting gaan sluiten. Over toeval gesproken, wist je dat Lieke Kerk de maand oktober de maand van de Rozenkrans is? Ja, Edwin wist dat natuurlijk. Maar is dat toeval of heb je dat op deze manier gepland? Zo gepland? Dat we vandaag in oktober... Nee, ik vond vrijdag de 13e. Ja, dat was mijn volgende grap. Want dat is inderdaad, je weet niet wat dat allemaal voorspelt. Maar die maand van de Rozenkrans vond ik wel heel toepasselijk bij het moment dat we hier nu vieren. Nou, laat dat een mooie voorspelling zijn van alle bezigheden die je in de toekomst nog gaat hebben. En zoals ik al zei, we nemen graag nog contact met je op als we nog advies van je zouden willen hebben. Ik zou bijna zeggen, de Raad van Bestuur neemt nog contact met u op. We gaan nu naar de receptie toe. En die is hier wat verderop in de gang. Als u achter ons aanloopt, dan komt u daar vanzelf. Ga vooral ook niet in de rij staan om Edwin nog de hand te geven. Maar zoek gewoon eventjes een plek in de ruimte op. En het moment waarop je ziet dat Edwin vrij is om... nog eventjes door je toegesproken te worden, of wat je dan ook voor hem in petto hebt. Hierbij wil ik deze academische zitting sluiten. Ik dank iedereen voor de aandacht. Dankjewel.